De kinderen van basisschool Sint-Petersbande maakten er al een tijdje gebruik van. Maar woensdagochtend werd het schoolplein in de Oranjebuurt officieel in gebruik genomen. Het schoolplein hebben wij vernieuwd omdat het eigenlijk, het was eigenlijk één grote betonnen vlakte. En daar wilden we wat aan doen. Toen hebben we contact gezocht met de groen-blauwe schoolpleinen. En uiteindelijk hebben we ook een hovenier gezocht. De hovenier die heeft ons eigenlijk getipt voor de groen-blauwe schoolpleinen. En in samenwerking met deze twee partners zijn we begonnen om ons schoolplein wat minder beton te maken. Dus we hebben allerlei, hoe zeg je dat, groenperkjes aangelegd. Ja, dat kun je ook wel zien. We hebben eerst trouwens hier ook een skelterbaantje gemaakt waar de kinderen omheen kunnen skelteren. Als je een beetje rondkijkt, dan zie je al dat het ziet er veel leuker en veel attractiever uit voor kinderen. We hebben hier trouwens ook een soort theatertje gemaakt hierachter, waar ook nog les gegeven kan worden. En dat is het eigenlijk. Hoe wordt de opening hier vandaag gevierd? Nou, er zijn in totaal, we hebben 18 groepen en die 18 groepen die hebben we aan elkaar gekoppeld. We vonden het ook leuk om een groep 1 deze keer met groep 8 te koppelen. Dat die een beetje verantwoordelijk worden ook voor de jonge kinderen. En die gaan samen eigenlijk verschillende activiteiten af. We hebben 9 activiteiten, waaronder een springkussen met een stormbaan. We hebben gootjes met water, dat je van de ene plek water via gootjes naar een andere plek moet brengen. Dat wordt georganiseerd door de groen-blauwe schoolpleinen. Dan heeft Sportstuif, die hebben op de Nassauplein doen die een soort casinospel. Dus het is eigenlijk van alles wat. En voor ieder kind wel iets waar hij van zegt van dat is wel hartstikke leuk om te doen. Hoe lang heeft dit ongeveer geduurd, het nieuw schoolplein maken? Voordat je echt tot dit schoolplein komt, dan ben je 2 jaar bezig. En uiteindelijk moet ik wel zeggen dat op het moment dat de plannen klaar hadden, dat hoveniersbedrijf Vaassen, die heeft dat toen wel in 2 etappes gedaan. We hebben eerst dit stuk gedaan, dat is voor de kerst gebeurd. En daarna hebben ze de rest aangelegd. En de beplanting kon natuurlijk wat later. Ja, dan moet je eigenlijk een beetje in oktober doen, hebben ze dat gedaan. Dus alles bij elkaar heeft het 2 jaar geduurd. Waarom is de vergroening zo belangrijk? Het is ten eerste al voor het aanzien, vind ik. Als je 1 betonnen vlakte hebt, dat ziet sowieso al niet uit. En wat wij ook willen is dat de kinderen ook een stukje verantwoordelijk worden voor een stukje groen. Dat iedere klas krijgt een stukje groen, dat moeten ze gaan onderhouden. En dat gaan ze samen met onze conciërge Mike doen. En je ziet ook langzamerhand weer wat meer dieren terugkomen. Dat zijn natuurlijk vooral insecten, geen andere dieren. Maar dat is voor kinderen ook leuk. Ja, dus we vinden het vooral belangrijk dat ze ook een stukje verantwoordelijk worden voor het schoolplein.